Curaçao goed op dreef, dat gaat over de voetbalwedstrijd van afgelopen vrijdag. Curaçao won met 5-0 van Saint-Martin en dat was een mooie avond voor de Curaçaose spelers. Saint-Martin maakt het Curaçao nauwelijks lastig en dan ook nog op de nieuwe grasveld was het gewoon een mooie voetbalavond. 4 doelpunten werden gemaakt door Joe Margarita. Hij speelt momenteel voor Phoenix Rising FC. Dat is de tweede divisie in Amerika. Maar hij had vrijdagavond op Curaçao een geweldige avond met 4 doelpunten. En het 5e doelpunt werd door Juninho Bacuna gemaakt uit een strafschop. Vanavond is de wedstrijd tegen St. Lucia. En dat is cruciaal belang. Als Curaçao wint, doet het mee aan de Gold Cup in Amerika volgend jaar. Dat is een belangrijk streven van het team. En daarmee wordt er een nieuwe mijlpaal weer bereikt voor Curaçao. En natuurlijk moet dat de opmaat zijn voor het WK in 2026. Ook in Amerika en Canada en Mexico. We hadden afgelopen vrijdag kaartjes beschikbaar gesteld. En 2 mensen kunnen langskomen bij de extra. Daarbij gaat het om Parisia Pannenvlek en S. Weijer. Beide hebben recht op 2 kaartjes per persoon om vanavond naar de wedstrijd in het SDK-stadion